Ster TV. Hey mensen, het is Joert Tamara haar laatste dag en we zullen even een eindje bij Ruud hebben. Dit is Tamara haar plakje. Hoi, goedemorgen. Hoi. Hoe gaat het hier? Nou, we hebben alle drie een beetje last van een opgeblazen gevoel. Dat is wat minder. Maar laten we er een knallende dag van maken. Zeker, zeker. Ja, want deze stage is natuurlijk wel de bom. Ja, het is leuk, ja, inderdaad. Haha, heel grappig. Goeie. Wij van Ster TV staan natuurlijk bekend om onze enorm intelligente filmpjes. Maar deze keer willen we het eens een keer helemaal overslaan. En daarom, nou de top 5 domste Ster TV fragmenten. Nummer 4. Emiel, het korfje. Oh, je zulke koude voeten, jongens, ik ben een blauw. Nummer 4. Johannes Riepma maakt het op plafond stikken. Mooie televisie. Ja. Actie! Optie. Nummer 3. Voor de shot in de film hebben we de camera in een koelkast zetten. Maar de camera is krachtig, dus Emiel met één ding net van. En dat is de koelkast door dichtgooien. Nummer 2. Rico van Ster TV giet van een heuvel in een winkelkarke. 3, 2, 1. Wat doen wij? Avisa is een Nou ja, netjes kwaliteit, hè? Nee, kom goed. Nummer 1. En dan nou het allerdomste Ster TV fragment. Namelijk Pauke die een presentatietekst doet. Actie! Ja. Ja, ik ben al begonnen. Wij maken schön. In de camera. Eén op mij. Ja, actie! Beste mensen, weer een nieuwe Ster TV. Tierenhank voor het zin. Werd 12 minuten van je leven verprutst. Doei! Ster TV.